roezig en mild waar. Goed, maar ik de komende dagen en voorlopig nog geen winter. Maar dat geldt voor het grootste pad van Europa. Want zeggen we naar Scandinavië, Helsinki, op Oudisdij staan 3 graden in de plus. En ik Sint-Petersburg in de plus. En dan je het te vriezen, dat klapt. En dan je het gewoon wiet te wijzen. Wel, het waar. Joen en vannacht buien, maar kon ze op tongen, maar kon ze op hagel, maar kon ze op windstitten. Letter vannacht wordt het wat rustiger. En de temperaturen vannacht zijn 6 graden. Vierders de wind krijgt er rond hut in het watergebied stormig rond, misschien nog storm krijgt 8 tot 9 uit het westen en noordwesten waai. En die wind houdt hem letter vannacht, ik wat del. Morgen dag. Een dag maar een paar buien of buikjes, maar de droege perioden hadden oerhoorn en de zin komt redelijk te verschijnen. Dus een aardige dag. Temperaturen morgen, ik denk dat we uitkomen zomaar bij de zon of de 8 graden heen. De wind krachtig uit het noordwesten waai in het watergebied in de petite maand nog even hut. Dan zetten we terug naar de orendagen, oud en nij. Ja, oud is daar, wat ruim, wat lichter ruim. In de joentijd, ruim, lichter ruim. In de nacht, ruim, lichter ruim. En dan komt even een opklaringsgebied wat dichterbij. Maar hoe dat uitpakt, daar kom ik morgen wel op waarom. Dat geldt voor de ierwisseling dus om 12 uur heen. Nee is daar ruim. En man, ik weer rein. En de temperaturen zijn op. Zijn 10 graden op Nijsdij, zijn 11 graden op Manje. En we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.